Wil je dat ik ze verdeel met saus? Of zijn deze Nee, we hebben bij SAS al neergelegd. Anne is op flyertour. Overal in Mijl is haar oproep te vinden om Anne te helpen bij haar ziekte met die moeilijke naam. Vasculaire compressiesyndromen. Betekent dat afwijkingen in haar bloedvaten ervoor zorgen dat sommige delen van haar lichaam niet voldoende bloedcirculatie hebben. Nee. Maag en darmen functioneren bij Anne daardoor niet goed, waardoor ze ook geen voeding verdraagt en een sonde gebruikt. Dit is eigenlijk de zondevoedingpomp. Hier zit dan de voeding in en dit is een pomp en om de zoveel seconden loopt die. En dan gaat de voeding dus via de pomp eigenlijk rechtstreeks mijn darm in. Ziekenhuizen in Maastricht, Geldrop en Rotterdam konden geen oplossing bieden, wat heel frustrerend was voor de ouders van Anne. Enorm frustrerend. Je ziet inderdaad dat je dochter achteruit gaat. Ja. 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 En je weet eigenlijk niet wat te doen. Ja, je hebt dan wel een diagnose, maar het wordt steeds slechter. En ja, je ziet inderdaad, er moet iets gebeuren, maar je wat. En ten einde raad ga je dan eens kijken van, ja god, wat is er nog meer? En zo kwamen ze terecht in het Spaanse Malaga, waar een arts wel fiducie heeft in een ingreep. Maar de €60.000 voor de operaties moet de familie zelf betalen. Ze vroegen het dorp om steun en juist op zo'n momenten recht heel Mijl de rug. We gaan naar SAS, dat is een boutique in Mijl, een kledingzaak. En daar gaan we de flyers afgeven. Hallo. Hoi. Nou ja, ik ken Anne een heel klein beetje van, je hebt wel eens hier op de foto gestaan hè? Ja, klopt. En ja, ik gun zo'n meid natuurlijk gewoon een toekomst zoals elke meid zou hebben van die leeftijd. Dus, ja. Ja, dat is echt hartverwarmend, overweldigend. Ja, daar word je gewoon stil van. De inschrijvingen voor de tocht zijn nog open, want Anne doet het niet alleen voor zichzelf. Er zijn ook heel veel lotgenoten die hetzelfde hebben. En ja, ik zou het eigenlijk heel mooi vinden als niet iedereen dezelfde weg hoeft te bewandelen als die wij eigenlijk ook als gezin hebben moeten lopen, zeg maar.